De Rijn komt met bakken naar onderen in het Cambuurstadion en op gewoon plakken is het veld striem in. Maar toch vindt scheidsrechter Honig het goed genoeg om de wedstrijd terug in te letten. Cambuur begint onvallend en zet Sparta vanaf de eerste minuut onder druk. De Rotterdammers krijgen de bal achterin net lekker voort. El Makrini maakt paas op Dissels. Die zorgt Sander van der Heijden maakt schot en de redding is daar van Pellats. Eerste kans van de wedstrijd al na 2 minuten voor Sander van der Heijden. Martijn van der Laan. Cambuur had volslaande controle over de wedstrijd. Martijn Barto maakt de paas op Dissels, draaien en schieten. Maar via een verdediger van Sparta over de achterlijnen. Hoekskop van diezelfde Dissels. Krijgt een tweede instantie. Charles Dissels. Is iemand kwijt. Paas op De Leeuw. Melvin De Leeuw van de achterlijnen. Geen mooi speler en dan nog een keer Dissels. Zelfs maar een keer schieten. En dan is het 1-0 voor Cambuur. De goal die Koen net uitbluwen. En hij komt op naam van Charles Dissels. Zijn derde pas van het seizoen, maar hij liep het de laatste weekend hield hij het beter in zijn rol te groeien als vleugelonvaller. De Leeuw. Knap hakje op Vosselman die teruggegaan is. Facet op Barto, eerste peel. En maar het tweede peel kwam Van der Heijden direct net bij. Maar zij is het Cambuur wat de kansen creëert. We gaan op naar het skoft en Sparta gaat werkelijk weer nog meer zien letten. Dit is De Roon. Die zocht dat er rond te laat bij Van Huizen. De rechtsback komt maar de facet. Daar zit Bokila en het is 1-1. Het is net de Leeuwen. De eerste de beste keer dat Sparta voor de goal van Cambuur komt. En het is dadelijk raak. Jeremy Bokila. De Leeuw. Zocht Takak. Barto rent goed vrij. Martijn Barto op de peel en in de rebound. Sander van der Heijden die direct net bij kan. Dan zit het Cambuur echt net mooi. Eerste mooie paas van Takak. Barto rent goed vrij. Het schot der mankeert net al te vol maar komt op de peel. En Van der Heijden is dan krek te let. Martijn van der Laan. Cambuur drukt gewoon terug. Paas op Charles Dissels. Van der Heijden rent vrij in het strafschopgebied. Krijgt de bal like helpt uit. Cambuur is dominant, maar failliet te scoren. Van Huizen. Veldmaten. Krijgt nog een tik. Boetenbeeld van El Makrini. Scheidsrechter Honig gaat het zien en jouwt een gele kaart aan Mohamed El Makrini. Maar wichtiger een vrije trap van Sparta op een mooi plak. Robert de Loeke zet een moordendeel. Marten de Roon achter de bal en de Loeke, die gaat verschrikkelijk de fout in. Wat een blunder van de Loeke. Hij verzocht hem volslaan op de bal, gliedde het nog wat voort, maar deze bal hier er absoluut hamatten. Van der Laan. Intussen is Mark de Vries in het veld kwam. Die kopt de bal hier terug. Barto liet hem rennen van Sander van der Heijden. Nee, nog net. En dit binnen toch kansen die de onvierder van Cambuur gewoon waar hij net lissen liet. Hij komt te vol onder de bal. En dan wordt het lastig om een wedstrijd te winnen. Blessuretijd intussen. Te Loeken maar de uittraap. Via Vincent Weil komt de bal bij Mark de Vries. Maar ik hem slaagt het net. En Sast in de Ljouters volslaan oneindig maar lege handen. Sparta wint maar 2-1 in Ljouwert en dat had Cambuur om hem zelfs te danken.